veren ihn op seinem Weg. Gezindig aan dingen gejamers alwijzen dicht zijn voor altijd. O Jungfrau kiest, wet's dich nicht verumarmen, weil ich veren ihn op seinem Weg. Gezindig aan dingen gejamers alwijzen dicht zijn voor altijd. O Jungfrau kiest, wet's dich nicht verumarmen, weil ich veren ihn op seinem Weg. Gezindig aan dingen gejamers alwijzen dicht zijn voor altijd.